Fijn dat jullie afstemmen op The Still Data, de podcastreeks van Dynapse, de expert in Odoo. In deze reeks plaatsen we ondernemers en experts front en center en delen we een verhaal. Ik ben Stijn, jullie host voor de podcast. Vandaag duiken we in het groeiverhaal van Dynapse. Wat begon in 2010 als een kleinschalige start-up uit de Kempen, is nu de grootste Odoo-implementator ter wereld. Bij ons aan tafel zit Karel Hendricks, co-founder en CEO van Dynapse. En Jan Froijman, partner bij Green Park Investment Partners en aandeelhouder bij Dynapse. We bespreken hoe je van underdog naar marketingleider uitgroeit, je organisatie klaarstoomt voor internationale groei en hoe je onderweg de focus behoudt op je team, klanten en aanbod. Karel, Jan, welkom in onze podcast. Dank u. Karel, ik wil heel even richting jouw kant. Ik wil met jou starten. Want hoe is het eigenlijk allemaal begonnen met Dynapse? Ja, dat is een mooie story natuurlijk. Hè. Het is in 2010 allemaal gestart. Eigenlijk vanuit een ervaring die we hadden door dan bezig te zijn met de Oracle e-business suite te implementeren. Zeg maar de SAP, een groot systeem, groot Oracle-systeem, groot ERP-systeem. Maar gaandeweg zagen wij wel dat dat niet the way to go was voor de KMO-wereld in Vlaanderen, maar ook in Nederland. En dan zijn we toch gaan zoeken, eigenlijk via Google, wat is er misschien beter geschikt voor de KMO-wereld in Vlaanderen en Nederland dan de grote systemen, zoals een Oracle, een SAP en Microsoft. En dan kwamen we uit bij open source technologie. Dus op dat moment had je Open ERP, wat nu Odoo geworden is. Je had ook dan Open Bravo ook. Maar goed, uiteindelijk zijn we dus in begin 2011 dan toch met Fabian Pinkaert gaan spreken, de oprichter, creator, founder van Open ERP, nu Odoo. Ja, en eigenlijk kwamen we toch wel op dezelfde conclusie, dezelfde visie die we in hem terugvonden, die wij ook hadden, hè, van ja, voor de KMO moeten er beter systemen zijn, veel gebruiksvriendelijker. Mensen moeten ermee kunnen werken op de vloer. Dat was niet zo met Oracle of SAP. Dus dat is ook eigenlijk de visie van Fabian Pinkaert, waardoor dat hem aangezet heeft om toch een applicatie te gaan ontwikkelen die daaraan beantwoordt. Dus gebruiksvriendelijk, makkelijk, intuïtief in gebruik. Dus ja, die discussie, die bespreking hebben we dan gehad bij Fabien op de boerderij, in de keuken, waar zijn hond de zetel rondsprong en onder ons voeten ons doorloopt. Ja. Maar dat is de charme van het hele verhaal ook. Hè. Dus dat is nog steeds de charme van Odoo, van Fabien. Een no-nonsense aanpak, pragmatisch. Come on jongens, we gaan ervoor en we gaan iets moois neerzetten. Voor ons was het natuurlijk ook een toets van waar zit zijn ambitie? Want als je een nieuw bedrijf begint, Dynapse dan helemaal vanaf nieuw gestart, dan wil je niet dat voor enkele maanden is, voor 2-3 jaar. Nee, maar dan wil je ook natuurlijk voor de langere levensduur gaan van je eigen bedrijf. Hè. Dus ja, we vonden ook de ambitie die Fabian dan uitsprak toch wel terug, die we ook moesten hebben om zeg maar door te gaan met Open ERP en met Dynapse. Hè. Dus de gigantische ambitie die hij heeft om echt iets neer te zetten waar heel de wereld blij van moet worden. Dat was toen eigenlijk al het feit, hè, al het gegeven waar hij naartoe wilde werken. En dan is uiteraard van de een en ander gekomen. Dan zijn we dus een van de eerste gold partners direct kunnen worden. Omdat er toen geen anderen waren natuurlijk, hè, maar toch direct kunnen worden. Hè. Om dan op dat moment Open ERP te gaan implementeren. Dus 2011 was eigenlijk de echte start van het gaan zoeken van klanten. Om dan Open ERP te implementeren. Natuurlijk, dat was ook niet evident in die zin. Ja, niemand of heel weinig mensen wisten in België, zelfs in Vlaanderen, van Open ERP, wat is dat nu? Sterker nog, met open source afkomen bij een gevestigd bedrijf, dat is in de marge, dus dat is niet serieus. Daar gaan we niet aan beginnen. Hè. Dus, maar dat waren onze eerste klanten eigenlijk start-ups, scale-ups. Hè. Dus ook zaakvoerders of eigenaren van bedrijven die gewoon waren om risico's te nemen. Hè. Dus, want met open source, met Open ERP niet bekend, iets gaan doen, het bedrijf gaan ondersteunen, hè, om dat leefbaar te gaan maken. Dat was ook een risico nemen voor die mensen. Hè. Maar goed, dat waren allemaal onze eerste klanten. Hè. Onder andere de Cyclus, die we bijvoorbeeld kennen.
Maar nog vele andere bedrijven die ook zeg maar, met iets nieuws begonnen, met een nieuw idee zaten. En zo zijn we dan de boer op gegaan, Yannick en ikzelf in eerste instantie. Hè. Dus, nu, je moet dan ook bedrijven kunnen overtuigen hè, van gaan we er wel mee in zee gaan. En dat is denk ik nog steeds ook wel een handelsmerk, een verschilpunt ten opzichte van vele andere partners, dat wij uiteindelijk een bedrijf bekijken vanuit de processen die er gevoerd worden. Ja. Dus we hadden best wel wat ervaring zelf in gewerkt in bedrijven. We hadden al zo jaren Oracle geïmplementeerd, dus ook niet niks. Hè. Dus we kennen wel business, we weten wel hoe dat een bedrijf werkt. En dat is denk ik ook het succes geweest wat we in het begin kunnen leggen hebben door klanten te overtuigen om toch een stukje aan business process engineering te gaan doen, toch anders te gaan aanpakken. En dan met OpenERP eronder. Hè. Dus zo zijn we dan toch wel een paar jaar op die manier aan de slag gegaan in Vlaanderen, ook in Nederland. En dan hadden we toch al vrij snel, laten we zeggen na 3-4 jaar, kwamen we toch op een aantal klanten van een stuk of 40, 50. Dat was ook het moment dat we toch weer een nieuwe keuze moesten maken in het leven van Dynaps. Hè. Dus we zagen wel dus dat als je alles tegelijkertijd doet, dat niet werkt. Hè. Dus op een gegeven moment moet je keuzes maken, moet je toch zien wat je wil doen, hoe dat je het gaat doen. Gelukkig op dat moment, het was denk ik 2016, kwam Bram van Espen, onze huidige service director. Die kwam ook terug langs, ook iemand die we kenden vanuit het verleden, die zeg maar eigenlijk dat soort van organisaties had opgezet voor andere bedrijven. We kennen die best goed. En dan hebben we eigenlijk van de opportuniteit van Bram een deugd gemaakt. Hè. Dus we hebben dan op dat moment een serviceorganisatie gaan inrichten. Tenminste, dat heeft Bram dan gedaan uiteindelijk. Ja. Maar dat was ook een startpunt van een verdere evolutie, van een verdere groei voor Dynaps. Hè. Dus enerzijds konden we dus de projecten afzonderen van het, zeg maar, na go live ondersteuning bieden voor bedrijven. Hè. Waardoor dus dat zeg maar implementatieconsultants zich konden concentreren op een implementatie. Hè. En service was service, dat kwam naderhand. Hè. Dus dat is dan zeg maar een verder, toch wel een heel belangrijke mijlpaal geweest in het leven van Dynaps, om dan verder door te kunnen groeien. Hè. Ja, zodoende zijn we dan ook verder gaan verkopen. Hè. Op duur ook gegroeid naar toch wel een stuk of 40 mensen. Hè. In 2019, 2020 zagen we dan toch wel de noodzaak vanuit onze ambitie om door te volgen, te groeien, dat we toch wel steun nodig hadden. Hè. En dan zijn we op zoek gegaan naar een partij die ons daarin zou kunnen ondersteunen. Hè. En dan uiteindelijk zijn we toch wel gebotst op Greenpark. En als je praat, Karel, over Greenpark, want dan kijk ik naar Jan, kan je wat uitleggen wat Greenpark is? Greenpark is een investeringsmaatschappij. We zijn geen private equity club in de traditionele zin. We halen geen fondsen op om die dan te investeren. We investeren voornamelijk met eigen middelen. Casus per casus aangevuld met investeerders die toegevoegde waarde brengen. En we investeren in Benelux-bedrijven, met een basis dus in België of in Nederland. We zijn sectoragnostisch, hebben voorkeuren, een beetje zoals Dynaps. We hebben voorkeuren, we hebben participaties in de healthy food, met Hawaiian bijvoorbeeld. We hebben participaties in pure softwarebedrijven. Een beetje zoals Odoo, maar dan op Belgische schaal. We hebben ervaring in consultancy, B2B dienstverlening, HR, IT-services. Dat zijn zaken die we leuk vinden om te schrijven met ondernemers. Dat zijn small to mid-cap bedrijven, 3 tot 30 miljoen euro omzet, die een marktleiderschap hebben of ambiëren en die we kunnen helpen om dat waar te maken. Dat kan zowel lokaal zijn, organisch. Dat kan via buy and build zijn, lokaal, maar ook internationaal. En dus bij Dynaps zijn het de 3 zaken. De organische groei, de lokale buy and build, die we reeds hebben gedaan. En nu dus ook het internationale buy-and-build verhaal. Dat zijn zaken die we heel graag ondersteunen vanuit een pragmatiek en een voorliefde om met ondernemers samen te werken. Dus waar dat er altijd wel een klik is, want uiteindelijk werk je intens samen. Je zit op het vliegtuig samen, je spendeert veel tijd en je werkt naar een gemeenschappelijk doel.
waarbij ook die periode niet gedefinieerd is in de klassieke zin van 3 jaar of 5 jaar of 7 jaar. Dus we proberen dat op lange termijn te doen en is het wel belangrijk dat je door één deur kunt, ook qua karakter. Ja, inderdaad. En ik wil er één stukje uitpikken. Je hebt gezegd verhalen schrijven met ondernemers en dat voelen wij nu ook zo. Dus na 3 jaar zijn we samen aan het ondernemen en dat is toch denk ik een heel ander beeld van een investeringsclub dan wel de traditionele beelden die we hebben van financiële jongens die even komen ingevlogen iedere maand het Excelletje. Ja, uiteraard moeten wij kijken ook naar onze cijfers, maar het is samen ondernemen en dat voelen we ten volle en dat maakt ook denk ik het succes wat we de afgelopen 3 jaar samen hebben bereikt. Tot nu toe. Hè. Dus, Ja, dat is ook de reden, denk ik, dat het ergens werkt in die zin dat ik weet niet of het puur uit de Kempische mentaliteit is, Karel, maar de can-do approach en de pragmatiek zorgt er ook voor dat we denk ik, op vandaag toch al een leuk groeiverhaal hebben geschreven en ook comfort hebben dat we dat in de toekomst met die partners die in dezelfde sfeer en mentaliteit zitten, ook wel zullen kunnen blijven doen. En kijk er ook ongelooflijk naar uit. Ja, absoluut. Ik hoor het stukje uit de werking met klanten, waarbij een klant zegt van kijk, samenwerken met Dynapse is zoals een goed huwelijk. Ik denk dat we dit dan ook moeten bekijken als zijnde een goed huwelijk. Zeker. Zeker. Hoe is dat ontstaan? Zijn jullie eerst gaan kijken richting Odoo? Hadden jullie eerst Odoo in het vizier? Of hoe is dat gegaan? 2019, 2020, de periode waarvan we spraken, hadden we wel degelijk ook focus op bedrijven, investeringen in bedrijven die in IT-services, B2B-services, consultancy actief waren. Maar van Odoo zelf, ook binnen de portefeuille binnen Vlaanderen, we zijn misschien late adopters, was het nog niet doorgedrongen, en uiteraard op vandaag is een beetje hindsight, maar was de bekendheid er zeker nog niet zoals die op vandaag is. En was die bij ons ook nog niet doorgedrongen tot het feit dat wij proactief zijn gaan zoeken. Die opportuniteit is bij ons gekomen via een broker, de klassieke weg, hoe dat dossiers bij ons komen. En we hebben eigenlijk kennis gemaakt met Karel en Yannick, op een snelle manier gecharmeerd geweest door het ondernemersverhaal die beide heren aan het schrijven waren, maar tegelijkertijd ook het besef gekregen heel snel dat Odoo een unieke opportuniteit is. En als investeerder daarvan wel de kans in gezien om met Dynapse als platform ook die opportuniteit te gaan benutten. Niet alleen lokaal, maar dat dan ook internationaal te zien. En die realisatie van Odoo als interessante raket, waar eigenlijk Dynapse voor een stuk achter hangt, die was er ook gekomen door meerdere gesprekken met bedrijven die werkten, die de keuze toen ook hadden gemaakt voor Odoo, met mensen die iets van IT-architectuur kennen en van softwareopbouw, en waar dat unaniem eigenlijk over werd gesproken versus de incumbent competitie, laat ze even Microsoft, SAP, Oracle noemen. Ja, dit pakket heeft inderdaad iets wat niet alleen vrij vernieuwend is, wat vrij flexibel is, maar ook nog eens cost-quality-wise gezien zeer interessante keuzes voor heel wat bedrijven in die small to mid-cap markt. Dus wij waren overtuigd dat Odoo toen nog vrij ongekend wel verder ging doorbreken en de groeitempo dat zij aan het maken waren wereldwijd, op dat moment was het ook al meer dan België, maar goed, België is altijd de meest mature markt geweest, dat die zich wereldwijd ging verder zetten, omdat dus de fundamentals achter het product, de drive van een Fabien, zoals dat Karel dat ook heeft beschreven, dat iets is waar wij effectief het geloof in hechten. En met Dynapse een organisatie zagen die binnen het kader van die immaturiteit van het partnerlandschap op dat moment, die daar ver bovenuit stak, wegens die ervaring vroeger vanuit Oracle, wegens die afsplitsing reeds implementatieteams met serviceteams, en ook wegens de ambitie die de heren uitspraken toen al om die marktleiderschap in België, die ze toen hadden, ook te bestendigen op wereldvlak. En ik denk dat we vrij snel daar tot een akkoord zijn gekomen om dat verhaal ambitieus samen te gaan verder schrijven, zowel op organisch niveau, het beeldverhaal, als het buy-verhaal om te kijken naar buitenlandse partnerships. Ja. Maar ik hoor ook vooral dat de campus mentaliteit er ook iets mee te maken heeft. Dat heeft geholpen. Ja, zeker en vast. Ik denk de pragmatiek en de drive om inderdaad er toch iets van te maken. Hè. En dat is ook, denk ik, het charmante. Dus als we nu toch na 3 jaar kijken, samenwerking is ook het leuke wat we terugvinden bij de heren van Green Park. Hè. Dus ook diezelfde pragmatiek, die come on jongens, we gaan ervoor, mentaliteit. Hè. Dus dat is wel heel leuk samenwerken ook natuurlijk. Hè. Ja, nee, ik kan me voorstellen. Dat geeft wel
een boost vooruit. Hè. Het is leuk ondernemen in de Kempen. Dat kun je zeker niet ontkennen. Op een bepaald moment besluiten jullie dan die symbiose aan te gaan tussen Dynapse met Green Park. Allemaal de neuzen in dezelfde richting, boost vooruit. En dan kom je in een scenario van buy and build. Het buy-stuk dan denk ik meer van jullie kant, Jan, en dan het beeldverhaal, Karel, Jannek. Kan je dat een beetje toelichten? Wat zijn daar de ambities? Ja, nee. Enerzijds, dus ik denk dat dat best een heel mooie rolverdeling is. Dus inderdaad, Jannik, ikzelf, jullie allemaal, wij gaan zorgen dus dat de organisatie natuurlijk verder groeit. Zoals we zouden gedaan hebben, of tenminste zoals we eigenlijk gepland hadden om te doen. Hè. Dus ja, zorgen dus dat we dus uiteindelijk toch wel de mensen gaan aantrekken die we nodig hebben. Dus echt zelf gaan recruiten. En daarvoor hebben we dan toch wel het geluk gehad dat we dus dan toch een heel bekwame dame, Isabel, hebben kunnen aantrekken, hè, die op dat moment bij CGK een heel recruitmentteam aan het leiden was. Hè. Dus Isabel is nu ongeveer bijna 2 jaar bij Dynapse. Trouwens ook een bekende vanuit onze vroege activiteiten, had al bij ons gewerkt, dus dat is altijd leuk natuurlijk, dat je iemand terug kunt halen. Hè. Isabel heeft dan ook een van haar recruiters meegebracht, Michelle, en samen hebben zij dus toch wel heel sterk aan die kar getrokken en zijn ze erin geslaagd om toch wel zeg maar bijna 100 mensen te kunnen gaan aanwerven. Sinds zeg maar een jaar of 2 terug, hè, dus waarbij we nu met een 140-tal mensen zitten. Dus oké, er zitten ondertussen 25 mensen bij van het buy-verhaal, maar toch, hè, dus wij hebben daar toch wel een mooie organisatie neergezet om die beeld te kunnen realiseren. Ja. Als je dan kijkt richting toen als Dynapse ontstaan is, want het HQ zit dan eigenlijk, of het ontstaan zit dan eigenlijk in geel, dan zijn er kantoren bijgekomen in België. En dan hebben jullie ook de grens al overgestoken richting Nederland. Ja, dus inderdaad. Dus het eerste kantoor wat erbij komt is eigenlijk Gent geweest. Hè. Dus in Gent. Hè. Dus om uiteindelijk ook... We hadden ook heel veel klanten in de Vlaanderen, om het zo maar te zeggen. De Schelden onderdoor gaan vanuit West of Oost, heel moeilijk. We konden ook toch wel ook daar weer iemand aantrekken, hè, of een paar mensen aantrekken die ook beslagen waren om toch daar iets te gaan opbouwen. De Pieter en de Joffrey. Hè, dus dat is ook gelukt. Hè. Zij zijn dan daar aan de slag gegaan. Dus dat was eigenlijk ons eerste kantoor buiten de Kempen. Maar dan zijn we ook in Nederland gestart. Hè. In Nederland hebben we dan ook natuurlijk, omdat we ook Nederlandse klanten hadden, zeg maar de fakkel opgenomen. En dan zijn we gaan kijken, waar kunnen we daar terecht. Hebben we eerst een MD gaan zoeken voor Nederland. Ook gevonden en dan iets aan de slag gegaan om in Rotterdam en Capelle aan de IJssel dan een kantoor op te richten. Hè. Dus, dat waren dan eigenlijk al gelijk 3 kantoren die we binnen het jaar bij wijze van spreken opgezet hebben, ook als beeldverhaal in principe. Hè. En dan is er ook een stukje buy gebeurd. Hè. Ja, klopt. We hebben in Nederland ook gekeken naar een bepaalde schaal te kunnen bereiken, los van het organische verhaalkantoor in Rotterdam. In gesprek geraakt ook met Alpiq. Een van de toppartners op vlak van referenties in Nederland. Met hen een akkoord gevonden. En eigenlijk beide kantoren vormen nu samen Dynapse Nederland. Wat ons eigenlijk een springplank geeft om ook die Nederlandse markt met kennis van zaken te bedienen. Wat heeft geholpen met Nederland is denk ik het feit dat wij die zaken kunnen bekijken vanuit de gemeenschappelijke planning van mensen, projecten, klanten en dat soort zaken. Waardoor dat eigenlijk je een beetje het beste van beide kantoren krijgt. Hetzelfde met Gent ook. En in Wallonië, zeker voor de Franstalige capaciteit van onze markt, Wallonië is ook een relatief grote Odoo-markt. En zeker richting ook de Franse markt hebben we tot een akkoord gekomen met de heren van Logicasoft. Ook een partij die met heel veel expertise vanuit Odoo en een pioniersrol, wat ons eigenlijk een complete dekking geeft binnen de Benelux. En van waar we denk ik nu wel het vertrouwen hebben om ook die groei, want Odoo groeit 50% jaar op jaar, om ook die groei in kwalitatieve mensen te kunnen staffen in die verschillende kantoren. En dat is eigenlijk een beetje het begin geweest van het aftoetsen in het buy-and-build verhaal. En wat bied je die partners dan? Die Nederlandse partner, Alpiq, die Waalse partner Logicasoft binnen dat Dynapse verhaal. Waarom stappen die daarin mee? En eindigt dat dan binnen de Benelux?
Ik denk dat we ergens samen met de heren van DINAPS een visie hebben getekend dat de top 10 markten, bij uitbreiding de top 15 markten van Odoo, die zijn uiteraard België, die zit daar in de top 3, maar je hebt daar naast Frankrijk, de US en het Midden-Oosten. Dat zijn eigenlijk de 4 grootste markten by far waar Odoo wordt verkocht, zowel in groei als in totaal aantal licenties. Mm-hmm. Als wij in de toekomst relevant willen blijven als DINAPS zijnde en maximaal onze klanten, onze medewerkers willen aan ons kunnen binden, dan hebben wij uitgesproken dat wij ook internationaal actief moeten zijn in al die markten waar Odoo relevant is. En gaan partneren met mensen, met ondernemers die, eveneens zoals Carla en Yannick in der tijd dat vooral als pionier hebben ingezien, geloven in Odoo en een bepaalde ambitie uitspreken. En dan hebben we een soort van partnership-overeenkomst, waarbij dat het voordeel van die lokale partner is dat zij eigenlijk kunnen meegenieten van de expertise en de backbone, de operations, de service desk, onze mensen voor hun lokale klanten, maar dat zij ook qua operationeel vlak of qua commercieel vlak met weekly calls, et cetera, kunnen overleggen met andere MD's. En dat is toch vaak wat we horen. Ze hebben nood aan een operationele sparringpartner. Ja. Nood ook aan een partij die helpt om die organisatie lokaal van 20 mensen of 15 mensen vaak naar 100 mensen te kunnen brengen. Welke non-billables, als dat doen, welke overhead mensen neem je dan op welk moment aan? Welke type profielen trek je aan? Dat gaat toch wel sneller in groep. En we merken daar ook, dat is ook de reden waarom we in Nederland en in Wallonië heel snel tot een vergelijk zijn kunnen komen. Er is een uitgesproken ambitie en een geloof ten opzichte van Odoo, maar ook ten opzichte waar we kunnen raken als partnership, die veel verder reikt dan iedereen onder de kerktoren die zijn eigen ding doet. En het brede verhaal, het bouwen van een brand, een soort van McKinsey van Odoo, die op wereldschaal gekend staat om complexe internationale klanten te kunnen bedienen, die de beste talenten ook aantrekt met kennis van Odoo. Daar geloven we wel in dat we door die schaalvergroting en in die relevante markten te zitten, dat we daar strategisch dat een weg is die niet alleen zinvol is voor de partners, maar ook noodzakelijk is voor ons als DINAPS om relevant te blijven. Ja. Nu, misschien dat ik even aan toevoegen. Misschien voor de toehoorder lijkt het allemaal heel snel te gaan en op 2 jaar tijd naar zoveel mensen groeien. Maar uiteindelijk het key-verhaal blijft naar onze klanten toe, dat we altijd de kwaliteit zullen blijven bewaken die we hebben en die we willen houden. Hè. Dus kwaliteit in de zin van zorgen dat die implementaties goed gaan, dat we met de juiste expertise naar de klanten gaan. En ook om dat te ondersteunen zijn we bijvoorbeeld ook een ISO-certified bedrijf. Hè, dus ook heel belangrijk. Als enige, als ik me niet vergis. Enige, inderdaad. Dus, maar toch wel, zo'n aspecten vinden wij enorm belangrijk voor onze klanten. Hè, dat ze zich veilig voelen, geborgd voelen. Dat ze voelen dat ze bij een professionele partij zitten die weten waar ze mee bezig zijn. Ondanks die snelle groei en alles wat we doen, blijft dat wel de trigger, het key-verhaal in het acquireren van klanten, in het doen van onze job bij klanten. Ik denk dat beide elkaar ook versterken uiteindelijk. We zijn een mensenorganisatie, een organisatie van medewerkers. Onze activa zijn de mensen. De kwaliteit van de mensen bepaalt de kwaliteit van onze dienstverlening. Ja. En dus dat betekent ook dat je moet een aantrekkelijke werknemer zijn voor die mensen, perspectieven kunnen bieden als groep. En wij geloven wel dat wij in de toekomst betere talenten blijven aantrekken, behouden, motiveren en perspectieven geven. Als we ook op meerdere locaties actief zijn met klanten die nu ook bepaalde complexere, uitdagende type projecten geven. En dat is heel belangrijk om te kunnen blijven voorspielen, niet alleen in de recruitment lokaal, maar ook naar mensen voor te houden. Het is niet omdat je vandaag job A doet, hoe groter de groep, hoe internationaler de groep, hoe meer ook perspectieven voor mensen om uit te groeien. Mm-hmm. Als je inderdaad volop in die groei zit, naar medewerkers toe, kan ik ook volledig begrijpen, maar ook naar klanten toe. Hoe ga je daarmee om? Ja, nee, inderdaad. Hè. Dus wat wij nu zien uit de markt, dat is dat grotere bedrijven, dat die ook toch naar ons toestappen, dat die ook Odoo aan het omarmen zijn. Hè. Dus dat betekent dat we dus ook voor dat soort van bedrijven moeten opschalen. En ik praat dan over bedrijven, Vlaamse bedrijven, Nederlandse bedrijven, dat echt multinationals zijn, die over heel de wereld hun vestigingen hebben. Ook daar, dat is ook een noodzaak om die opschaling ook qua organisatie mee te doen, hè, met professionele mensen die zeg maar ook over de grenzen kunnen gaan werken, de nodige juiste adviezen geven. Dus ja, dat is een gegeven waar we dus nu ook mee geconfronteerd worden. En ja, dat steunt ook zeg maar die groei die we moeten doormaken en aan het doormaken zijn. Hè. Ja, de grotere klanten die
die kiezen op vandaag ook steeds meer voor Odoo, daar waar dat een paar jaar geleden dat het niet een van de opties zou zijn binnen de tech-stack, is dat op vandaag wel een evidentie dat dat wordt meegenomen. Zij vereisen uiteraard van hun implementatiepartner dat die een bepaalde size heeft, hè? Dat die een bepaalde professionaliteit heeft, dat die ISO-standaard is, dat die security goed zit, dat die SLA's kloppen. En dan denk ik wel dat schaal ergens een voordeel biedt in de kwaliteit naar die klanten toe. Als ook de verticals en de expertise die we een beetje binnen industrieën aan het vergaren zijn en ook via acquisities vergaren, denk ik zullen ten dienste komen van klanten, waarbij dat we eigenlijk al een hele vertical van hun conculega's misschien in andere landen reeds hebben bediend. Hè. En dus ook met kennis spreken, niet alleen van Odoo, maar effectief van hun industrie en hun businessmodel. Mm-hmm. Misschien nog een belangrijke vraag. Hoe ziet de ideale klant eruit voor Dynapse? Bestaat die überhaupt al? En ja, ik stel de vraag aan jullie. Ja, nee. Ja. Ieder bedrijf is uniek op zich. Hè. Wat is een ideale klant? I don't know, om het zo maar te zeggen. Maar waar we wel naar kijken, we hebben natuurlijk ook een afbakening van bedrijven waarin we willen werken. Hè. Dus we hebben gewoon eigenlijk zeg maar alle bedrijven die rond logistiek werken, die rond e-commerce werken. Dat zijn gewoon sweet spots voor ons. Ook professional service-achtige bedrijven. Dat zijn bedrijven die op een projectmatige manier hun dienstverlening doen of hun projecten doen. Dat kunnen bouwbedrijven zijn, dat kunnen IT-bedrijven zijn, dat kan eigenlijk van alles zijn. Dus dat zijn min of meer onze sweet spots, waarin we ook onze verticals aan het creëren zijn. Hè. Dus op die manier kunnen we toch wel gericht naar de markt gaan. En een vertical is dan iets? Een vertical is bijvoorbeeld construction. Een vertical is bedrijven die laadpalen installeren. Green energy noemen we dat dan. Retail. Distributie. LIMS, Laboratory Information Management Systems. Constructie. Dus dat zijn allemaal sectoren waarin we actief zijn en waarin we dus klanten hebben. Anderzijds de size van de klanten. Hè. Dus net al gezegd van, wij zien toch wel de grotere bedrijven ook op ons afkomen. Dat is natuurlijk leuk om voor dat soort bedrijven te werken. Maar anderzijds zijn er ook heel veel kleine bedrijfjes die ook met Odoo aan de slag kunnen, die daar ook mee willen werken, omdat het verschillende voordelen biedt. Ja, dat is dan bij ons de quick start aanpak, om het zo maar te zeggen. Mm-hmm. Dus wat is een ideaal bedrijf? Als het daar ergens rond zweeft, dan kleine, grote, in die areas, dan is het goed. Hè? Dan gaan we ervoor. Hè? Ik lees een heel groot stuk van de markt. Dat is ook zo. Dat is eigenlijk ook zo. Hè? Dus, maar goed, dat is ook iets wat Odoo ook zelf doet. Hè? Dus Odoo is niet gespecialiseerd in die niche of dat of dit. Maar is gewoon heel breed toepasbaar in eigenlijk alle bedrijven. Hè? Je moet niet alles gaan doen als bedrijf, maar je kunt perfect een stukje eruit gaan doen, implementeren en daarna ga je straks iets anders doen, ga je verder groeien met Odoo. Dus er is heel veel mogelijk met Odoo. Maar dat is misschien ook een beetje de valkuil natuurlijk naar de toekomst toe. Hè? Want daarom dat we dus ook verticaliseren, daarom dat we dus ook toch wel meer gerichte oplossingen gaan kunnen aanbieden naar de markt straks. Oké. Dan wil ik nog even terugkijken. Dynapse is gestart, symbiose met Green Park. Als we dan eens even terugkijken, zijn er bepaalde zaken waarvan dat jullie zoiets hebben van dat hadden we anders kunnen doen, misschien wel beter kunnen doen, nieuwe inzichten? Het zou natuurlijk jammer zijn mochten we nu zeggen dat we niks anders of beter hadden kunnen doen. Dus het antwoord is sowieso ja. Maar ik kijk even naar Karel. Dus jammer dat we de heer niet eerder hebben leren kennen. Dat is gewoon jammer. Dat zou ik niet eerder al ontdekt hebben. Dat is misschien jammer. Maar goed, alles heeft zijn tijd. Alles komt op zijn tijd. Hadden we iets anders kunnen doen? Hadden we iets beters kunnen doen? Ik vind dat een heel moeilijke vraag. Tenminste, of ik kan er heel moeilijk op antwoorden. In die zin, we zijn door de jaren heen gegroeid tot de voornaamste partner wereldwijd eigenlijk. Had het anders kunnen doen? I don't know. Ik vind dat heel moeilijk. Ik denk dat het nu makkelijk is om bullish te zijn en een bepaalde strategie te formuleren vanuit een bepaalde visie. Ik denk dat die is gegroeid doorheen de jaren. Het enthousiasme, het besef met de groei van Odoo. Ik denk dat we eerlijk zijn, de COVID-periode heeft zeker voor een digitale versnelling bekendheid ook gezorgd bij Odoo. In België zeker is dat veranderd met onderneming van het jaar, met bepaalde awards, met Fabien die
eindelijk eens uit zijn schelp treedt en ook in de media komt. Ik denk dat dat een van de minst gecoverde, belangrijkste mensen in België is op vandaag. En zeker ook naar de toekomst. Dus de wereld is wel wat veranderd. Dus je zou altijd kunnen zeggen, we hadden contacten met Odoo zelf, met outreach naar partners in het buitenland. We hadden bepaalde zaken misschien nog sneller kunnen doen of inzien. Maar er bestaat ook zoiets als een absorbatiegraad van een organisatie. En ik geloof wel erin dat wij in acht nemende van de groei die Dynaps zelf intern aan kan van de kwalitatieve mensen, want het heeft geen zin om mensen aan te nemen als je die na een jaar opnieuw verliest. En ik denk, op vandaag kunnen we toch wel zeggen, onze medewerkers in grote getalen blij zijn en blijven ook bij Dynaps. Als we dat willen verder zetten, denk ik, kunnen we zeker nog iets verder groeien, maar met name in het buitenland en met name het partneren met Dynaps-minded type goldpartners in het buitenland in die relevante markten. Die match die proberen we op vandaag heel actief te zoeken. En ik denk dat we daar wel ook zullen in slagen om de komende 12 maanden nog eens naar een schaalvergroting te gaan, internationaal dan, zonder impact op de Belgische organisatie, maar met een verbreding naar de geografie waar we actief in zullen zijn en ook de verticals en expertises waar we zullen actief in zijn. Dat sluit dan denk ik een beetje aan bij mijn volgende vraag, Jan. Hetgeen wat jij zei, hè? Verder groeien, volgende 12 maanden. Ja. Dan stel ik me ook wel de vraag van, waar planten we de vlag binnen 5 jaar? Binnen 10 jaar? Hè? Je sprak er straks al over, hè? We willen ook naar andere landen toe. We willen grotere bedrijven ook kunnen aantrekken die over verschillende landen zitten. Ja. Hoe zien jullie het over 5 jaar? Ja, ik denk dat we een heel ambitieuze ambitie uitgesproken hebben, dat we toch wel naar een bedrijf willen groeien, dat we dus toch wel een omzet kunnen gaan halen van 100 miljoen euro. Dus dat is vrij ambitieus. We gaan er dit jaar al in slagen, tenminste dat is toch ons plan, om naar een 20 miljoen euro te gaan. Dus waarom zouden we dat dan niet kunnen waarmaken na 4, 5 jaar uiteindelijk? Dus, maar nogmaals, dus dat klinkt misschien toch wel heel zwaar, misschien voor een KMO die dit gaat horen. Dus nogmaals, wij groeien niet omdat we dus die kwantiteit willen hebben. We groeien samen met kwaliteit. Dus we zullen altijd blijven streven om onze job goed te blijven doen. Te zorgen dat we dus een kwalitatieve implementaties blijven doen, dat we de klant goed ontzorgen nadat hij live gegaan is bij ons, dat hij dus voor jaren gerust mag zijn dat we er staan, dat we er zijn, dat we er zullen zijn voor hem. Maar dan in een grotere constellatie. En de groei is, denk ik, zeker en vast belangrijk voor de grotere multinationals die ook straks oproep kunnen gaan doen of willen gaan doen op ons. En daar zijn we dan ook klaar voor om diezelfde servicekwaliteit te bieden die we nu bieden aan de kleinere bedrijven. Ik ga er geen cijfer op kleven, maar ik vind het leuk dat Karel dat bij deze heeft uitgesproken, dus dat vlakje staat daar nu. Ik ben benieuwd, maar ik denk wel, wat ik wel deel met Karel, is dat de groeivoeten van Odoo zitten niet in een vertraging, maar in een versnelling. En die zitten op 50-70% wereldwijd in elke markt waar die actief zijn. Voor structurele redenen, ik ben er al eens toegekomen, maar als je een KMO bent in België van 50 medewerkers, en je betaalt 150 euro per user per maand. En je vergelijkt dat puur met Odoo, 30 euro per user per maand. En dan spaar je iets van een 1400 euro per FTE. Het is iets van een 70k. Voor een KMO, jaarlijkse besparing van 70k, dat is it's real money. Dus dat gaat over centen. Met een systeem dat denk ik ondertussen al lang de toets heeft doorstaan van kwaliteit en flexibiliteit en met ook een lagere en minder cumbersome implementatietraject. Dus wij geloven dat die groei wereldwijd, dat het geen Belgisch fenomeen is, dat die groei zich wereldwijd zal verder doorzetten en dat op een bepaald moment ook de grote jongens, de Big Fours, maar de grote IT-bedrijven, Odoo zullen mee opnemen als een van de ERP-stacks die zij implementeren naar hun klanten toe. Ik denk dat het doel eerder niet in termen van omzet wordt gedefinieerd, maar ik denk dat ik het eerder zou definiëren als in termen van, wij zouden zeker binnen 5 jaar klaar moeten zijn om dat soort partijen daar een competitie aan te geven, hen te verslaan met ervaring, want dat zullen ze niet inhalen, en hen te matchen in aanwezigheid bij de klanten. Ja, heel mooi. Daar zet ik graag de vlag. Ja, heel mooi. Ja. Nog even, zijn er bepaalde zaken dat jullie willen meegeven aan de luisteraars van onze podcast? Dat je zegt van,
Dat is nog belangrijk om mee te geven. Zijn de nieuwe bedrijven die met Odoo willen gaan werken, klanten die al met Odoo werken, zijn er bepaalde zaken dat jullie willen meegeven vanuit jullie ervaring? Ik denk dat Odoo echt op wereldschaal enorm zal doorgroeien. Dat is gewoon bezig. Waarom is dat zo? Hè? Het is gewoon een goed product. Het is gewoon een goed product om een bedrijf te ondersteunen. Mocht dat niet zo zijn, dan zou er niet gebeuren wat er nu gebeurt wereldwijd met Odoo. Hè. Met word of mouth. Hè, met word of mouth, inderdaad. Odoo maakt geen marketing, heeft geen zwaar marketingcampagnes, dat doen ze niet. Dat is gewoon inderdaad ervaring en word of mouth, waardoor het verder groeit. Dat zie je trouwens, zonder dat ik je onderbreek, Karel. Dat zie je als je opzoekt naar Google Searches, Microsoft, Oracle, NetSuite en de concurrentie en Odoo, zie je dat die vrij gelijkaardig liepen tot aan de COVID en dat sindsdien Odoo die namen wel verslaat wereldwijd in markten. Dus dat die interesse, uiteraard komt dat ook van eenpitters en van mom-en-pops bedrijven wereldwijd, maar die interesse, die search naar die Odoo, dat zie je exploderen. Hè. Dus ik denk ook dat wat Fabien ons voorspiegelde in 2011, dat heeft hij ook volledig gerealiseerd. Houdt hij nog steeds aan. Dus dat intuïtieve, dat gebruiksgemak wat er moet zijn op de vloer in een bedrijf. Niet bij de white collars, om het zo maar te zeggen, maar echt op de vloer moet dat ook werkbaar zijn. Dat is ook zo, hè. Dat is ook zo. En dat is zeker en vast een reden waarom dus dat Odoo die vlucht toch neemt. Hè. Hoe dan ook. Hè. Gekoppeld natuurlijk aan het kostenverhaal, het kostenplaatje wat je daar hebt. De flexibiliteit, de modulariteit. Ook de flexibiliteit in de zin van als ik echt iets anders wil eraan toevoegen, dan kan dat ook op een eenvoudige manier. Ja, het steekt de SAP's, de Oracle's en Microsoft ver voorbij qua zeg maar... het zorgen dat het voor je onderneming werkt en op maat werkt. Ja. Dat is ook belangrijk. Ik hoor dan vooral dat we op dit moment nog maar aan het topje van de ijsberg zitten en dat er nog heel veel zal mogelijk zijn naar de toekomst toe. Ja, want dat is inderdaad, sorry dat ik je onderbreek, maar dat is inderdaad het punt dat ik ook nog zou willen meegeven. Ik onderschrijf volledig wat Karel zegt. Het is een verhaal dat is geschreven door Fabien indertijd, sinds 2004 denk ik al. Ja. Als je ook luistert naar zijn podcast, wat morgen niet stopt, en in tegendeel denk ik nu aan de vooravond staat van ook wereldwijde herkenning, of erkenning, zal het zo maar zeggen. Ondertussen zijn daar een aantal grote fondsen, Amerikaanse fondsen en zo, dus het is ver van een obscuur softwarepakket meer op vandaag, wel in tegendeel. Maar it's not only here to stay, het is hier ook om nog heel hard verder te groeien. Ze zitten op 0,1% van de wereldwijde SME-market. Dat is niks, absoluut niks. Dus ik kijk voornamelijk uit naar elk jaar de verdere verbeteringen van dat pakket. Elk jaar heeft dat functionaliteiten die niche-applicaties gewoon onrendabel maken, om daar afzonderlijk bij te nemen, overbodig maken. En dat zal alleen maar elk jaar toenemen. En ik raad ook iedereen aan om eens in oktober naar de Odoo Experience Days te gaan, om eens te ervaren hoe dat die sfeer en die dynamiek van Odoo en die partners en die klanten wereldwijd zit. Het is in Brussel. Ja, dat is een absolute aanrader, inderdaad. Heren, dank jullie wel. Ik wil jullie enorm bedanken voor jullie inspirerende verhaal. Ik denk dat de luisteraar en iedereen heel benieuwd gaat zijn wat Dynaps gaat doen binnen 5 en 10 jaar, uiteraard. Wat Odoo gaat doen. Dus nogmaals, dank jullie wel om hier te zijn. En we horen jullie sowieso nog een keertje. Ja, graag bedankt, Stijn. En als er vragen zijn, ga naar de website en vul een formuliertje in.